Mijn naam is Hendrik. Ik ben geboren in Mexico. Ik heb ook Chihuahua, kom van Hof. En nu wonen we in Taber, Alberta. En we zijn hier nu voor 5 jaar. Ik ben bevriend. Ik mijn vrouw, we zijn gezegend met 5 kinderen. Ik wil een beetje van mijn leven vertellen, zo wil ik weer zum Glauben gekomen. En hopelijk kan het hem zegen zijn. Ik vond bis op eens aan te zijn dat du weer nog 6 wordt. Ik heb een onkel en tante. Ik hoor immer zeggen dag weer gewoon 6 wordt in ons en wat van leven we leven daar. En ik dacht immer zo, ik hoor in gescheiden leven, oder ik leef in dat leven waar ik leven zal. Wo immer ik weer met opgetraten oder met opgeleerd. Ik dacht immer zo dat we dat einzige leven wat we leven kunnen. Aber somehow wir nicht der Leib, wat ik mir immer har vorgestellt, wat in mijn heim zal zijn, wanneer ik me mal wil befrieden. Ja, so, en ik vang bis op eens hastig aan te zitten en ik zag dat bloos, ik had een onkel en tante, ik zag dat bloos, du wird 6 wat, du wird een Leib doen, du wird bis 6 wat. En ik vang aan bis aan op te voeren, oder ik vang aan dingen aan te vertrouwen, wanneer ik zeggen wil, dingen wat me schwer werden. En hij vrees ik ook gezegd, hij weer door te halten. So, ik vang op eens ook bloos aan te zitten en ik vang dat bloos dat we geen zekerheid hebben. We durven niet in deze vertwijfeling leven. So, de type kwam, ik schaf im tractor een dag en ik wil werkelijk ganz top te bedanken. Ik wil bis ganz doel mee weer leven en al de baan waar ik leven daar. En ik wil bis wat anders. So, du kwam bis een dag, ik wil werkelijk ganz top te bedanken. Ik kan niet dat leven wat mijn verlang weer wat ik leven wil. So, ik voel mijn onkel op en ik vertel aan waar we gaan daar. Ik wil bis nog opgeven en mij voelt ik zo mijn leven heeft bis mes krijgen in. Hij bouwt me aan als ik wil met hem een predia voeren. Ik daar met grote vrede. So, we begegnen ons in Taber. En ik dacht zo deze grove dingen wat ik hem niet had verteld. Grove dingen waarmee ik had omgegaan, wil die mij nu weer aankijken. Maar wat hij dan daar, hij geeft mij een hug. En hij zegt, krijg voor zo'n mensen als die groot als Jezus om het gestorven. So, we voeren door een predia en ik vang aan te vertellen wat we gaan daar. Ik moest healen en hij zegt op eens, hij wil me eens maar wat dingen zeggen. So, hij maakt de Bibel op, hij laat me dingen ver waar ik bis wirklich nog niet van gehoord had. En ik dacht zo, stimmt dit? En hij vertelde welke dingen met mij en wat mij zou helpen deed ook. En hij probeerde ook Bibelstellen door te doen, wat we in Sens merken. So, dan op eens dan zegt hij te mij, hij hoopt mij had het geholpen. En ja, mij had het zeer veel geholpen, maar ik had werkelijk een verlangen. Ik had maar gehoord van de ware geboorte, oder ik had maar gehoord van bekeren. So, ik vroeg aan wat is een bekering, waar ik zei, wanneer ik nu hastig wil hier wegmaken, ik wil niet reizen, dat ik wil gelijk aankomen. En hij zei, hij wil me hier met helpen. So, ik had dan aber nog een vraag, wil ik zo op den weg niet geleerd weer, dat bloos in dit leven waar ik weer opgewassen, mangt deze cultuur waar ik weer opgewassen, bloos dat weer dat rechte, al dat andere dat weer alle dat al niet dat rechte.
En ik bid best nog helemaal tot God. Ik zeg, God, hier zie ik, doe du met me wat u was. Kijk niet wo ik ben, oder wer ik ben, bloß van der und je weet me gaan. So, wir fangen an zu beten. En ik heb es wirklich die experience door, wo mijn schwaard hart, num leichtet hart, gaan deed. En ik glaube, hij sagt dat ook om mij dat something weer met mij passiert, wegen eerst heel like betterlich zei en nu kwam mir op een grote vrede aan en mir wordt alles ganz leeg. En hij vreest zich met mij met en wil wie ich vrij had met beden. Hij zei mir, ik zal een huis voor mijn vrienden vertellen. So, ik voer een huis en ik zie dat nog niet voert. Ik hoor angst, ik wist niet nee, wo wat die nu zijn. Oder ik weer de eerste van een familie wat dan nu voor een frischen Glauben gevoerd gaan. En nu dacht ik zo, wat wordt het nu beschreven? So, ik kan me aber nicht terechthouden. Ik zie mijn vrienden wat ik gedaan had. En Luther zei zo had zich gewenderd. Ik eigen prediger voor daar had ik ook nog gevonden, had betterlich geheeld, wo schlecht mir dat ging. En nu weet ik op zo'n huis gekomen, dat had alle top niks hands gemerkt. En ja, dat geeft dan sehr veel vervolging, dat wir brok geduld en een dag ik kwam bezwaren in de eng en ik vang bezwaren aan een Gotteswoord te lezen. Ik dan zei ik ging bis voor mij apart in bed en ik zei God wees me, ik wil maar van die leren, ik wil die nu volgen, euer even wat anderes. So, wat een dag ik weer in de eng, ik weer meestal abgeven, ik dacht de schof niet. Dat bloos eigenlijk war dat zo'n ganz andere sie in de familie is weer ik nur de slechte sie een ganz andere was als de familie en nu weer dat nu deze andere sie weer ik door war een ganz andere als de eeuwige familie. So ik ging eruit en ik zei God wies me, ik me veel trouwens, ik wil aan die zoals me wiesen. So ik weet dan niet krijg van de chef die ik opdagen daar, maar de schrijft dat van wo Petrus en de Jünger op de boot zijn. En daar wordt ze storms, dat vangt ze aan te moven. En dan wordt er angst en dan komt Jezus op een boot uitgegaan. En dan zegt Petrus tot hem, Herr, wanneer wirklich du bist, dan laat mij ook op een boot gaan. En hij ging toen naar Jezus en hij kon op een boot gaan. Bis de vrouw, als hij zijn uren van Jezus wegrennen deed, en nu de walen kijken deed, dan vond hij aan onder te gaan. En du har God bis så sagt till mig rätt dat geeft me zo'n zaken dat trouwens wegen. Ik zag dat ik vond mijn uren waren aan bezit te draaien. Ik deed mijn uren niet meer aan Jezus focussen en vertrouwen dat hij wordt durchleiden. So, nadem meine vrienden, ik kwam ook te geloven en du wir bis zo'n ganz anders in de familie nu dat wir bis Gott zijn life in de familie te speren. Dat dit we wat God toegevoegd had. En als bis een grote vrede met dat einer kon die Kinder ervan aanreden en dat einer die Kinder kon vrede als zij de zekerheid hebben. En ja, dat einer nu bis kon een wunderschöne Ehe hebben en bloß dat beeld leven wat God mal heeft gemerkt, wat God heeft zijn evenbeeld gemerkt.